Achter mij zie je de bietenmuis die de bieten aan het laden is in de vrachtwagen. En we zijn hier in Buggenum vandaag om in overleg te gaan met onder andere gemeente Leudal, met Koossen en met de LLTB om het te hebben over het probleem als de bietenlader niet meer zou kunnen laden. Ze willen namelijk 37.000 bomen planten in de gemeente Leudal. En we hebben het gehad over de impact die dat zou kunnen hebben op het buitengebied. En met name op de agrarische werkzaamheden, waaronder die van de bietenmuis. We wouden vooral naar beleidsmakers laten zien hoe het nou eigenlijk eruit ziet in de praktijk. Ze doen plannen maken vaak van achter hun bureau uit. En nu kunnen ze dus in de praktijk zien, als hier bomen zouden staan, wat dat voor een gevolg zou hebben. Een bietenmuis, daar zit een aeromaan die de bieten op de vrachtauto legt. Op het moment dat er bomenrijen ontstaan of lanen aangeplant worden, die bomen die groeien door de loop van de jaren, worden die steeds groter en dan heeft de bietenmuis daar last van. Je zal tussen de bomen door moeten waar het mogelijk is. Maar als de bomen heel dicht bij elkaar staan, dan zal dat niet kunnen. En dan zal de teler de bieten naar een andere plek moeten transporteren. Nou goed, dat geeft wel nadelen op het gebied van verspreiding van ziektes, bijvoorbeeld bladschimmelziektes. En het verslepen van onkruiden naar andere percelen. Ja, natuurlijk de weg besmeuren in deze tijd van het jaar is ook een heel serieus onderwerp. Bomen planten in het buitengebied, dat zorgt er vaak voor dat de bietenverlading vertraging oploopt. En dat houdt weer in dat de verkeersveiligheid dan in het gedrang kan komen. En daarnaast heeft de machine daardoor minder capaciteit, waardoor de prijs van de bietenverlading omhoog zal gaan.